Nou, ik heb een schrijfgroepje gestart bij Toon Hermanshuis. Oh, wow. En net wat Hans zei, dat is puur probeer ik vanuit het gevoel te laten schrijven. Ik geef er iedere maand een onderwerp. Bijvoorbeeld deze maand hebben we voor wandelen. En het eerste is dan, probeer ik een bijzondere wandeling die ze ooit hebt gemaakt te herinneren. Eerste gedachte, beste gedachte, zeg ik dat elke keer. En schrijf. Dus even niet denken, maar wat er in zich opwelt, schrijf. En ja, dat werkt heel goed. En zo werkt dat ook bij mij. Want ik bedoel, als ik niet kan slapen, dan ligt pen en papier neven het bed. Want vroeger ging dat dan van wie ontheiligt dat idee. En dan wordt er alles in de zakdoek door de kamer gesmeten en de vingers in het morgens en dan denk je, wat moet dat denken? Dus dat werkt ook niet. En dan ging ik alles in het kamertje erneven, want dat moest eruit. Maar dan stoorde ik me aan het bed en dan was hij even goed wakker. Dus nu is het gewoon, eerst deed ik dat in de blinde weg, zo op het nachtkastje, maar dan kan ze het niet meer lezen. Dus nu is het echt, schat, sorry, maar het licht moet even aan en dat moet even geschreven worden, want anders heb ik gewoon geen rest meer. Wil je het volledige item bekijken? Ga dan naar een van onze kanalen.